Dit binnen net uw camerabeelden, maar die van agent Bas van den Oudenalder. Hij zit bij het bikerteam van de politie en hij had een speciale camera op zijn fietshelm. Met één druk op een knop kan hij de camera aanzetten en begint erop te nemen. Het is in principe een heel simpel systeem. Het is krek als een afstandsbediening. Die zit hier op een haan. Drukt één keer de knop in, dan gaat zo meteen het rode lampje knipperen. En dat jouwt in principe aan dat er aan het filmen is. Dan hebben we met een x-aantal seconden indrukken, dan gaat het weer uit. Je film je mij nou, dus ik film je eventjes. Dan dat ik klik in beeld. Die beelden kan ik weer omzetten, dus dat is wel hartstikke mooi. Ik weer voor het opsporen van, dus dat is ideaal. De onwezigheid van een camera had een positief effect op het gedrag van mensen. Van een camera treden je toch minder gauw de wet. En er binnen meer voordelen. Het bijkomende voordeel is dat wij strafbare feiten registreren. Want als bikers zijn we altijd vaak als eerste te plaatsen. Dus dat maakt het dat wij als eerste de mooie beelden kennen. Het beeldmateriaal mij maar een paar dagen bewaren blijven in verband met de privacy. De opnames staan op een beveiligde computer van de politie. Dat maar een paar mensen bij kennen. Er zit een bepaald watermerk erop op deze beelden. Dus stel er wordt wat aan verloren, dan is dat direct zichtbaar op het beelden. Want er zit een bepaald watermerk in. Dus het is in principe net mogelijk om die beelden oors te maken dan dat ze makken binnen. De politie wil in de toekomst graag meer gebruik maken van de camera's. Maar dan zal Den Haag er wel heel veel vrij maken moeten.